Ook de Chinese Xiaomi is aanwezig tijdens het Mobile World Congress in Barcelona. Ze willen dit jaar groots uitpakken in Europa en daarom komen ze met twee interessante toestellen. En wij hebben ze eventjes getest. Xiaomi komt tijdens het MWC met twee toestellen, de Mi 9 en de Mi Mix 3 5G. Nou, laten we met de eerste beginnen, de Mi 9. Als je de adviesprijs ziet van dat toestel, dat is €449, zou je misschien denken aan een midrange toestel. Maar dat is het eigenlijk totaal niet, want qua specs komt het echt mee met de beste van het moment. Denk bijvoorbeeld aan de Snapdragon 855 van Qualcomm, 6 GB RAM, 128 GB opslag. En dat zijn echt specificaties waar je normaal gesproken veel meer voor betaalt. Maar de Mi 9 is ook van alle andere gemakken voorzien. Denk bijvoorbeeld aan de 6,4 inch scherm en dat heeft een OLED-paneel. Dus kleuren zien er super goed uit en zwart is ook echt zwart en wit is ook echt fel wit. Verder zijn er drie camera's aan de achterkant en dat vereist wel eventjes wat uitleg. De reguliere lens heeft 48 megapixels en de Chinese fabrikant gebruikt een speciale techniek om 4 pixels naar 1 te drukken en zo meer scherpte en licht te creëren. Ook is er een 16 megapixel extra wijde lens, zodat je hele wijde shots kan maken, zoals hier. En verder is er een 12 megapixel camera met optische zoom. Dat betekent dat je gewoon best wel ver kunt inzoomen zonder dat er echt kwaliteit verloren gaat. Voor selfies is een 20 megapixel camera aanwezig en dat moet ook gewoon voldoende zijn. Wat we ook niet veel zien op dit prijspunt is de vingerafdrukscanner onder het scherm. De Mi 9 heeft een optische vingerafdrukscanner en dat betekent dat er een gedeelte is op het scherm. Als je je vinger daarop legt, dan ligt het scherm eventjes op en op basis daarvan wordt het toestel ongerundeld. Dat werkt best wel goed. Verder draait de Mi 9 op Android 9.0 Pie, dat is de meest recente versie van Android. Waarbij ik het wel jammer vind dat er heel veel aanpassingen worden gedaan aan de software. Heel veel apps die je kunt verwijderen, het ziet er allemaal wat kleurrijk en wat kinderlijk uit en dat had echt wel beter gekund. Misschien wel mijn favoriete functie van die Mi 9 is het opladen. En dat klinkt misschien wat suf, maar Xiaomi heeft echt laten zien dat je op dit prijspunt ook daar nog kunt vernieuwen. Het opladen met een draadje gaat best wel snel, maar er zijn wel toestellen die dat veel vlotter kunnen. Maar vooral het draadloos laden is best wel vernieuwend. Het gaat met 20 watt en dat is bijvoorbeeld twee keer zo snel als een Galaxy S10 dat doet. En nog vele malen sneller dan iPhone dit doen. En dat verdient echt wel complimenten voor Xiaomi. Het bedrijf liet tijdens de presentatie ook de Mi Mix 3 5G zien. En zoals de naam al een beetje doet vermoeden, is dat een 5G variant van de Mi Mix 3. En dat toestel verscheen al vorig jaar. De telefoon die valt best wel op en dat komt vooral door het scherm. Dat is helemaal voorkantvullend, geen notch of randen. Maar je schuift de achterkant van het toestel omhoog om de selfies te kunnen maken en de gezichtsherkenning te kunnen gebruiken. De Mi Mix 3 5G heeft verder ongeveer dezelfde specs als de Mi 9. Hetzelfde hoeveelheid opslagruimte en werkgeheugen. Een verschil met die Mi Mix 3 van vorig jaar is wel dat de nieuwste de Snapdragon 855 heeft en een 5G modem om het mogelijk te maken. Een ander verschil tussen de Mi Mix 3 en de Mi 9 is dat de Mi Mix twee camera's heeft, terwijl de Mi 9 er drie heeft. Het meest bijzondere aan de Mi Mix 3 5G is de prijs. De telefoon gaat met €599 kosten, terwijl heel veel fabrikanten 5G telefoons straks waarschijnlijk voor meer dan €1000 gaan verkopen. Dat verschil is dus echt enorm. Helaas hebben we voorlopig niet zo heel veel aan de Mi Mix 3 5G in Nederland. Want 5G komt pas volgend jaar hier beschikbaar. Op onze website vind je de geschreven previews van de Mi 9 en de Mi Mix 3 5G. Zodat je alles nog eens rustig kunt nalezen. Vergeet ons niet te volgen hier op YouTube, want we hebben veel meer toffe video's in petto.